Zware storm Eunice raast over Zeeland. Windkracht 10 en code rood in de hele provincie. En verder in deze Zeeland nu. Veel oude agenten en ook nog te weinig vrouwen. En Julia Lindhout gedijt op sportacademie. Goedenavond. Na storm Dudley eergisteren kwam vandaag het echte werk, storm Eunice. Op dit moment beleven we het hoogtepunt van de storm in Zeeland. Windkracht 10 op dit moment in nagenoeg heel Zeeland. En aan de kust worden op dit moment windstoten gemeten tot 130 kilometer per uur. Het KNMI kondigde dan ook code rood af van tevoren. En van Rijkswaterstaat kwam het advies om niet de weg op te gaan. Scholen stuurden hun leerlingen aan het einde van de ochtend al naar huis, zodat ze veilig thuis konden komen, voordat de storm op zijn hevigst zou zijn. Bussen en treinen liggen sinds vanmiddag stil en weekmarkten in Terneuzen en Vlissingen stopten eerder. Er was extra dijkbewaking en halverwege de middag ging ook de Oosterscheldekering dicht voor het wegverkeer. Snel naar verslaggever Mark van Dam aan de Westerschelde. Mark, ja, Zeeland zit nu in het oog van de storm, hè? Rond deze tijd, 5 uur. Hoe is het er nu bij jou? Ja, het is windkracht 10, gemiddelde snelheid gemeten hier. De hoogste uitschieter in Vlissingen is inmiddels 134 km per uur. En dat is de ene hoogste windstoot die in heel Nederland gemeten is. Ja, het is een toeristische trekpleister van formaat. Want er komen heel wat mensen op af die proberen zich hier staande te houden. Foto's en filmpjes te maken. Maar het leidt natuurlijk ook tot veel overlast en zeker voor het verkeer. Ja, dan wordt er aan alle kanten natuurlijk gewaarschuwd voor schade. En dat is op dit moment natuurlijk ook gaande. Ja, er komen steeds meer meldingen van schade. En dat varieert dan van de bekende afgewaaide dakpannen tot ruiten uit de auto's op de Brouwersdam door het zand en de stenen die opwaaien. Ja, en zo is het de afgelopen uur beginnen er steeds meer meldingen te komen. Er zijn er inmiddels al tientallen binnen. En ook verschillende ongelukken. Niet alleen op de snelweg A58, maar ook op andere wegen. Ja, we hebben natuurlijk al wat waarschuwingen gehad door Corrie en eergisteren. En wat er voor vandaag is aangekondigd, dat schijnt nog een tandje erbovenop te zijn. En ik heb liever containers die ze beschermen dan containers om de rotzooi op te ruimen. De containers heeft u voor de zekerheid ook maar met puin laten vullen, want anders gaan die containers er vandoor. Ja, zeg maar, het bedrijf wat de containers heeft geplaatst, die heeft gezegd van nou jongens, het zijn stevige jongens. Maar we willen niet dat de container straks op de tent ligt. Dus er zit ook nog aanzienlijk wat puin in als ballast. Bent u bang voor schade op andere plekken? Nou ja, bang is een groot woord. Tuurlijk, we hebben alles professioneel laten aanleggen. Het is getest, het is weerbestendig. Maar ja, de natuur kan heel grillig zijn. Dus ook daarvoor geldt fingers crossed en afwachten. Ja. Ja, beelden van een vakantiepark op Kamperland, ja, waar ze van alles moesten doen om de schade proberen te beperken. Mark, jij staat dus daar op de dijk in Vlissingen. Zie jij daar bij jou nog andere mensen lopen? Want ja, we kijken met jou mee. Het zijn natuurlijk wel spectaculaire beelden daar. Ja, zeker. En dat zijn vele tientallen mensen die daar op af zijn gekomen. Terwijl er ook nog een loodsboot gewoon naar buiten vaart. Wat ik zeg, tientallen mensen, zojuist een paar jongelui op brommertjes met skihelmen op. En die rijden dan achter hier langs mij, langs de molen en dan door het opspattende water. Dikke pret, maar het is ook wel oppassen hoor, want je moet je goed vasthouden aan de reling. Windkracht 10 is dat is toch wel iets om heel erg serieus te nemen. Dankjewel voor dit moment, Mark. We komen zo trouwens nog eventjes bij je terug. Ja, ook heel bijzonder door de storm is vandaag de hele Westerschelde helemaal afgesloten voor al het vaarverkeer. En dat gebeurt eigenlijk alleen in hele uitzonderlijke gevallen. Een op- en afvaartverbod, dat zeg maar het hele scheepvaartverkeer stilgelegd wordt op de Westerschelde en de mondingen, dat komt heel zelden voor. En ik denk, ja, de laatste keer zal het echt een jaar of 8, 9 geleden zijn dat dat is gebeurd. Maar ik denk misschien in de toekomst met toch de sterkere stormen die te verwachten zijn, dat het wellicht meer voor zou kunnen komen. Ja, we hadden het er net al even over. Hè. Van tevoren werd dus al gewaarschuwd voor schade door de storm. En vanmiddag bleek vooral het verkeer veel last te hebben van de harde wind. Wat ook verschillende ongelukken veroorzaakte. Zoals hier op de A58 tussen Schravenpolder en Heinkensand. Daar waaide een auto om, net als tussen de afrit Capelle en Kruiningen. Op de Philipsdam waaide een vrachtwagen om. En dat gebeurde zojuist ook op de Traktaatweg tussen Terneuzen en de Belgische grens. En
En voor sommige mensen in de provincie was het vandaag trouwens wel een heel bijzondere dag. Hoi, ik ben Denise Storm, ik ben 18 jaar en ik kom uit Zierikzee. Je zal maar dezelfde naam dragen als de storm die vandaag over onze provincie raast. En dan ook nog de achternaam Storm hebben. Dan ben je natuurlijk op school het mikpunt van woordgrapjes. Ja, heel de tijd dat ik heel heftig ben en dat ik op moet passen en dat ik eigenlijk thuis moet blijven de hele tijd. Maar ik kan er wel om lachen hoor. En ook vader Willem doet vrolijk mee en maakt volop grapjes. Ja, wat zeg ook, zal ik eens een tikje sturen naar je voor de schade die erop gelopen wordt? Krijg dan het antwoord, nee papa, dat niet. Ben je dan ook wel blij als straks de storm weer is gaan liggen? Jawel. Ik ben nu wel een beetje klaar met al die grapjes hoor. Het is wel eventjes grappig, maar nu dat ik denk van hou nu maar op, zeg maar. Ja, daar kunnen we dan misschien nog wel eventjes om lachen. Maar ja, toch serieuze zaken natuurlijk. Ja, nog even terug naar Mark van Dam op de dijk in Vlissingen aan de Westerschelde. Rond dit tijdstip, 5 uur werd gezegd, het oog van de storm dat over Zeeland gaat. Ja, Mark, hoe lang gaat dit nog duren? Nou, volgens onze weerman zitten we op dit moment zo'n beetje inderdaad op het hoogtepunt van de storm. Om 9 uur vanavond zou het wat minder moeten worden. Maar dan blijft het nog wel lange tijd onstuimig. Maar dan is die zware storm in ieder geval voorbij. Ja, we zien in ieder geval achter jou zien we nog een dapper iemand lopen die toch wel eens even wilde kijken blijkbaar hoe dat eruit ziet aan de kust. Mark van Dam, voor dit moment inderdaad dank je wel. En tot zover ook voor dit moment onze berichtgeving over storm Eunice. Maar hou onze website in de gaten of onze app voor het laatste nieuws. Ander nieuws dan. De Zeeuwse politie doet haar best om het personeel een zo goed mogelijke afspiegeling te laten zijn van de samenleving. Mensen van alle leeftijden, agenten dus, mannen, vrouwen, culturele achtergronden en ook handicaps zijn welkom. Maar toch, een divers personeelsbestand, dat blijft een lastige opgave. Om te bepalen hoe divers de Zeeuwse politie is, zijn de feiten nodig. Wat betreft de verhouding man-vrouw is het heel duidelijk. Het merendeel van het district Zeeland bestaat uit mannen. En als we kijken naar de leeftijdsopbouw is te zien dat het zwaartepunt bij 50-plussers ligt. Maar de culturele achtergrond van het personeel wordt niet bijgehouden. Al is wel duidelijk dat er veel te winnen is. Ik denk dat we ons best moeten doen om nog wat meer een afspiegeling te worden van die samenleving. Hè? Dat willen we ook graag als nationale politie. Omdat we herkenbaar willen zijn voor elke burger. De politie in Nederland heeft als doel dat 25% van de nieuwe instroom een diverse achtergrond heeft. Om dat in Zeeland te bereiken wordt van alles gedaan. Nou, bijvoorbeeld zijn er een aantal collega's naar de moskee hier geweest. Men heeft daar ook gesproken met jonge mensen. En hun ook gezegd van, joh, is de politie niets voor jou? Kom. En als je de juiste vooropleiding hebt en je hebt er zin in, dan ben je van harte welkom. Er wordt wel succes geboekt als het gaat om mensen met een beperking tot de arbeidsmarkt. Bij het Zeeuws-Vlaamse basisteam werken op dit moment 6 mensen met een beperking. De 24-jarige Dena Hugen uit Middelburg is één van hen. Ja, mijn droom was altijd al wel om een baan te vinden bij de politie. En nu werk ik al 2,5 jaar. Dena werkt bij de afdeling Houtgreep, die zich bezighoudt met drugsoverlast. Toch ging het niet zonder slag of stoot voordat ze aan de slag kon. Zo moesten de deur en haar bureau worden aangepast. Best wat geduld moeten hebben. Het is niet vanzelfsprekend dat blijkbaar dan een organisatie als de politie mensen zoals ik ook een baan kunnen geven. Ik ben het anders gewend, dus ik zeg altijd van ja, een nee accepteer ik gewoon in eerste instantie niet. Omdat ik weet dat het gewoon moet kunnen. En gelukkig dachten ze er ook zo. Dena hoopt dat ze de weg heeft vrijgemaakt voor anderen met een beperking die ook bij de politie aan de slag willen. Ik hoop dat wij als team ook een voorbeeld kunnen zijn naar andere politieteams. Van ja, doe het gewoon en neem dit als voorbeeld. Een ernstig ongeluk afgelopen nacht op de A58 tussen Middelburg en Nieuw in Sint-Joosland. 2 auto's botsten daar op elkaar. 1 bestuurder zat beklemd in zijn auto en moest met de traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht worden. De andere auto belandde na de botsing in de sloot, maar de bestuurder daarvan kon zelf uit de auto kruipen.
Bij een grote uitslaande brand in Kortgene zijn verschillende gebouwen zwaar beschadigd geraakt. De brand ontstond in een berging achter een Chinees restaurant aan de Kanaalstraat in Kortgene. Omdat het ging om een grote, langgerekte berging was er sprake van echt een grote brand. Door water en rook is het restaurant zelf en ook een naastgelegen slager en woonwinkel beschadigd geraakt. Dat geldt ook voor de woningen erboven. Uit de woning boven het restaurant redde de brandweer in totaal 6 schildpadden, 1 grote en ook nog daarna 5 kleinere. En Berkenhof Tropical Zoo in Kwadendamme is opnieuw het leukste uitje van Zeeland. De Oude Vlindertuin won opnieuw de jaarlijkse ANWB-verkiezing, net als vorig jaar en een aantal keren daarvoor. Op de tweede plaats eindigde deze keer het museum in Vlissingen en derde werd het Klokhuis in Seer Arendskerke. Haar droom najagen, daar is de 16-jarige wielrenster Julia Lindhout uit Sint Maartensdijk hard mee bezig. Vorig jaar werd ze gevraagd om te komen rijden bij Talentnet. En dat is een Nederlandse opleidingsploeg voor jonge talenten. Maar daarvoor moest ze dan wel verhuizen. Van Zeeland naar het oosten, naar Enschede. En dat allemaal voor het uiteindelijke doel prof worden. Hier woont ze sinds september. De Academy van Talentnet in Enschede. Een instituut die bouwt aan de carrière van jonge schaatsers, mountainbikers en wielrenners. Het is een groot verschil met Sint Maartensdijk. Maar Julia voelt zich hier thuis. Iedereen begrijpt elkaar gewoon heel goed hier en dat is gewoon heel fijn. En op wat voor vlakken? Alles. Nou ja, zeg maar, je leeft hier met 20 sporters. En op school natuurlijk ook gewoon topsportschool, zeg maar. Dus ja, iedereen waar je bij bent, ja, snapt je gewoon. De begeleiding is in handen van ex-sporters. Oud-schaatser Gerard Kemkes is directeur en Julia's ploegleider is voormalig prof Rosanne Kneteman. Mede door die professionele begeleiding maakt ze snel stappen. Sowieso persoonlijk ben ik heel erg ontwikkeld. Dat merk ik wel gewoon. En op de fiets, ja, vooral tactische denk ik erachter. Het nadenken over hoe je allemaal de wedstrijd moet spelen en zo. Julia maakt lange dagen. Er wordt 2 keer per dag getraind. Zoals vandaag op het programma een intensieve bloktraining. En bij terugkomst moet ze dan ook nog zelf koken en leren. Drukke dagen, maar ze krijgen hulp. School houdt heel erg rekening met school en sport en alles, dus dat is heel fijn. Dus als je eens een keer je huiswerk niet hebt gemaakt, dat... Nee, niet erg. Nee. De Goedlachse Lindhout viel vorig jaar op bij trainer Stefan van Klink. Niet meteen door haar uitslagen, maar vooral door haar uithoudingsvermogen. In die jonge categorieën nog niet heel belangrijk, maar wel wanneer ze straks in het profpeloton terecht zou komen. Daardoor heeft ze een enorme mogelijkheid om verder te groeien in de sport. En dat is iets wat ze de eerste maanden bij ons in de ploeg al enorm heeft laten zien, dat ze daar stappen in kan maken. En beter worden wil ze. Maar de komende jaren staan eerst in het teken van keihard werken. Ja, maar het is wel voor een goed doel uiteindelijk. Want wat is je doel? Prof. Ja. We gaan alles aan doen om dat te bereiken. Volgende maand staan na maanden van trainen dan de eerste wedstrijden op het programma. Een programma met veel internationale koersen. Ja jongens! Even zo doen met de shirtje! Tja, wat kan ik u nog vertellen over het weer van vandaag? Er kwamen in ieder geval op de redactie veel mooie foto's binnen. En morgen dan kunnen we weer eventjes bijkomen, al blijft er wel een stevige wind staan en krijgen we ook nog te maken met regen. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk dus straks voor het laatste nieuws over Storm Eunice op onze site of op onze app. En zometeen onder meer terugkijken en dan ben ik morgenavond weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu en dan ook het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend en graag tot dan.